Deze tekst werd geschreven door een vrouw in de strafgevangenis te Alkmaar. Ik was eenmaal blij en gelukkig. Ik had toen een leven van vreugd. Ik had nog een wiegje met poppen. Ik weet het nog goed uit mijn jeugd. Wat hield ik veel van mijn moeder. Vader die was al lang dood. Moeder ging altijd uit werken. Zorgde voor dagelijks brood. Ik kwam van school af pas 14 en had een loffelijk ontslag. Dienstmeisje ben ik geworden. Het was voor de dag en de nacht. Wat was ik blij en gelukkig als ik naar huis was gesneld en ik mijn loon dan bij moeder vlug had op tafel geteld. Daar in het huis waar ik diende was ook een aardige zoon, die mij zo vaak in de keuken toesprak op innige toon. Annetje lief, ik bemin je, oh ik hou erg veel van jou. Ik zal je nimmer bedriegen, Annetje lief wordt mijn vrouw. Draging zijn liefde verminderen. Ik had een misstap begaan. Hij wou zijn schuld niet erkennen, waar hij te ver was gegaan. Daar stond ik nu in mijn schande, diep in ellende en nood. En in mijn angst en mijn wanhoop maakte ik het kindje toen dood. Spoedig stond ik voor de rechter, 2 jaar gevangenisstraf. Eenzame cel werd mijn woning, het enge en eenzame graf. Toen ik mijn vrijheid terugkreeg, toen keek mij niemand meer aan. Eindelijk door iedereen geminacht, ben ik in het leven